Ik ben Benny, ik ben 43 jaar. Ik heb 3 zonen en ik werk heel graag met mensen en daarom ben ik terug beginnen studeren bij App. Vooral mijn omgeving die mij heeft gestuurd in die richting. Ik deed onder andere vrijwilligerswerk in het wijkcentrum en de mensen van het wijkcentrum vonden dat ik sociaal wel heel goed was en dat ik heel goed met de mensen werkte en omging. En dat heeft eigenlijk de aanleiding geweest van voor terug te beginnen studeren. Ik heb gekozen voor App omdat het heel dicht bij huis is en omdat mijn leven zich afspeelt in Antwerpen. De kindjes gaan hier naar school, zo zit ik altijd heel dicht bij huis, moest het nodig zijn. Het is sowieso niet evident om terug te beginnen studeren op latere leeftijd. Uiteindelijk moet je wel eerst de stap nemen voordat je kunt weten of het lukt of niet. Ik ga op tijd en stond ook wel vragen voor de nodige begeleiding. Hoe moeten studeren, hoe moeten structureren, die dingen eigenlijk vooral. Ja. De examens zijn echt wel een heel moeilijke periode. Zeker, ik heb nog maar mijn eerste examens gehad en dan ben je nog heel onzeker in je studeren en ga ik het kunnen en gecombineerd het ook met een huishouden en met kindjes en werken, wat niet altijd even evident is. Ja, de volle 100%. De volle 100%. Als ik voel wat het nu voor mij al gedaan heeft op een half jaar, ja. Echt wel. Het is heel goed voor je zelfvertrouwen, voor je zelfbeeld terug op te klikken en ja. Heel veel vragen stellen. Heel veel vragen stellen. Je wordt heel goed begeleid in App, maar je moet wel zelf de stap zetten natuurlijk naar de mensen toe. En niet denken dat er, elke vraag is belangrijk. Als dat voor u belangrijk is, dan is dat gewoon een belangrijke vraag. Dus dat zijn geen stomme vragen.